De trochzetters is een toepasselijke naam, want op trein hier zetten ze troch en willen ze alles op alles zetten om voor te komen dat haar een keer dicht mat. De twangsom lijn al in de bus. Ik houd hem het nou bij in Zuidwest-Friesland. De bezwierencommissie had de keet nou in het gelijk gesteld, want er is net ontoond dat de drank- en horecawet oetreden wordt en de keet valt onder de nieuwe WABO-wet. Een wet die het mogelijk maakt zonder vergunning niet ze tuinhuisjes of orengebouwtjes op eigen heemdel te zetten. Het is wat ik zeg een principe kwestie. We zijn er jaren mee bezig geweest en het is goed geëindigd. En dit is een overwinning voor alle andere keten in heel Nederland in feite. Droogsma ziet de hele dag in Utrecht. De jongens zitten al eens net meer in de keet, maar het is een principe kwestie. Vanuit de gemeente Zuidwest-Friesland wiegen hier beschikbaar voor commentaar. Het probleem met de keten speelt op het hele Friese platteland. Gewoon gemeenten streden op, oren wollen zo ruin houden, die als lid te deal, maar daarbij is op een vingerstikker door de rugter en maatje nou niet beleid. Ze volgen de laatste ontwikkelings dan ik op een voet. Wij hadden nota nooit zacht in randelijke waddering, want dat je vergunning jouwen. Dan kan de keten ik net oprom, je had men hem net aan afspraken gehad, het is dan heel dreig. Maar deze uitspraak is vanzelf wel nee. Dus wij zullen goed bestuderen en zien of wij daar ook wat mee kennen. Keten kan door de WABO-wet net meer verbinden worden op het feit dat het illegale bouwsels binnen, bevestigt ik de Vereniging van Nederlandse Gemeentes. Maar vol vanwege uitreding van de drank- en horecawet. In Zuidwest-Friesland binnen 60 keten, in Littense deel 6, het wieren 14. En dan zitten ze net automatisch bij Heid en Memme aan het tippen. Dus het feit dat ze verdwijnen, jouw dus net meer het idee van nou kunnen wij rustig sliepen. Maar we zorgen wel dat het verschillende voordocht. Dus de grote belangstelling voor keten, we denken dat die ook wel wat aannemers zullen daar toch.